Hallo en leuk dat je weer kijkt. Als je de vorige video's hebt gekeken, dan weet je waarom we op het idee kwamen om alles te verkopen, in een brandweerwagen te gaan wonen en daar de wereld mee over reizen met ons gezin. Maar ook hoe we nadat we die beslissing maakten, het vervolgens aanpakten. In deze video nemen we je eigenlijk mee wat er gebeurde in die eerste 6 maanden. Want ja, het plan was dus 6 maanden. Zeker. En hier zitten we dan bijna 2 jaar later. We zijn uiteindelijk half mei 2021 vertrokken. Met als eerste bestemming Zweden. We zijn helemaal Zweden mogen gaan. En het plan was om via Finland zuidelijk te gaan. Via de Baltische Staten en vervolgens de Balkan. Ja. Maar goed, COVID besliste anders. We gingen dus uiteindelijk vanuit Zweden weer terug naar Nederland. Naar de Balkan. Omdat we Finland nog niet in konden. En de eerste maanden waren eigenlijk gewoon vakantie. Heel leuk vakantie, want we hadden het best wel hectisch natuurlijk gehad. Maar ons tempo was hoog, heel hoog. We verplaatsten ons bijna iedere dag, stonden weinig stil tussendoor. En dat veranderde een beetje in ergens in de Balkan. Ja. Toen kregen we, vooral ik en de kinderen, wat meer de behoefte om af en toe ergens gewoon te staan. Hij is nog steeds altijd iets meer van het door en doorgaan. Maar goed, dat is altijd een balans. Maar goed, er gebeurde wel wat we verwachten dat er gebeurde. Hè? We hadden tijd voor elkaar. We vonden elkaar weer. De rust kwam. We moesten niks. De druk viel weg. En we stonden iedere ochtend op alsof het zondagochtend was. We hoefden nergens naartoe. We moesten niets. We hadden gewoon zin om ergens naartoe te gaan en dingen te gaan ontdekken. Maar dan gewoon zonder druk. En dat was heel erg fijn. Ook gewoon heel fijn om zo intens met de kinderen te zijn. Al die kleine stapjes te zien die we anders, denk ik ook wel gewoon voor een groot gedeelte zouden missen. En er waren ook nog wel andere dingen die opvielen. Hij is namelijk iemand die altijd heel veel slaap nodig had. Tot grote frustratie lag hij altijd al om 8:30 s'avonds in bed. Heel gezellig was dat altijd. En dat is nu niet meer, nee. Veel minder slaap nodig. Hè, waar je eerder inderdaad in het weekend eigenlijk soort van uitgeblust was. Van, moet nog even bijkomen hoor. Ja, is er gewoon veel meer energie. Ook je darmen. Je hebt altijd hele gevoelige darmen gehad. Regelmatig ook wel diarree. En dat is eigenlijk nu gewoon weg. Dus toch wel het stukje stress ook. Wat gewoon een groot verschil maakt. Zoals verwacht kwamen uiteindelijk ook alweer de gesprekken over het voor onbepaalde tijd gaan reizen. Want dat had ik natuurlijk eigenlijk al steeds in mijn gedachten. En daar wilde hij nog steeds niet zo aan. Nee, precies. Die keuze heb ik eigenlijk ook deels bewust gewoon voor me uitgeschoven. Want ik ben best wel iemand die zeg maar afweegt, bewuste keuzes maakt en minder met zijn hart eigenlijk meer met je verstand. Meer met mijn verstand dingen doet. En deze keuze maken om eigenlijk in deze fase van je leven alles los te laten, die met je verstand te maken, dat is best moeilijk. Want we hadden het gewoon goed voor elkaar. Ja, we konden eigenlijk wel alle mooie dingen beleven die we konden. Ja, en dan om dat achter je te laten en niet meer weten als je terugkomt wat er dan is, dat was best een moeilijke keuze. En wat voor baan dat je dan zou krijgen. Ja, precies. En vind je dan weer een leuke baan? Dat heb ik heel vaak horen zeggen. Ja. Toen op een gegeven moment zei Eefke, hey, kom eens van die rotonde af. Het wordt nu tijd om een keuze te maken, want anders moest Eefke zich ook voorbereiden op een ander plan. Ja. Dus toen stelde ze me eigenlijk een deadline. Ja, dat was ergens begin september, denk ik. Ja, begin september. Toen heb ik hem wel voor het blok gezet hoor. Want wat je al zei, als we dus ergens weer zouden gaan settelen in november, ik had er wel tijd voor nodig om wel te bedenken van maar wat wil ik dan en hoe wil ik dat dan? En
ja, daar had ik gewoon tijd voor nodig. Dus toen heb ik hem uiteindelijk voor het blok gezet. Ergens begin september. En toen heb jij ook eigenlijk niet zo lang meer erover gedaan om die beslissing te maken. Jij wilde hem gewoon niet nemen. Nou, precies. Ja, want... Maar diep in je hart denk ik dat je dat wel al lang wist. Nou ja, er spelen een heleboel dingen een rol. Maar het stukje reizen en met je gezin zo intens samen zijn, dat is toch wel echt leuk. Het is wel echt genieten. En als ik dan eraan denk dat ik zeg maar dan weer 11 maanden moet gaan werken om dan weer 1 maand op vakantie te gaan, waar ik altijd zo naartoe verlangde. Eigenlijk, ja, toen dacht ik, ja, waarom zou je die 11 maanden, waarom zou je niet doorgaan om 12 maanden zo te genieten? Dus ja, toen maakte ik de keuze gewoon inderdaad om door te gaan, lekker met z'n 4'tjes samen te zijn. En er zijn heel veel minpunten, maar het is ook echt mooi. En ja, dat maakt dat we hier nu zitten. Ja. Ja, en dat was dus ergens half september. En een paar dagen later heb je dus je ontslagbrief opgesteld. Klopt. En we hadden er nog rekening mee gehouden dat hij dus nog zou moeten uitwerken. Maar praktisch hoefde dat uiteindelijk niet meer. En zo zijn we dus wat langer in het zuiden blijven hangen. Zijn we nog naar Griekenland gegaan. En zijn we uiteindelijk teruggekomen naar Nederland met de kerst. We hebben nog fijn kerst gevierd met familie. En in tussentijd waren we natuurlijk ook al gewoon bezig met de verdere voorbereidingen. Want Amerika, Verenigde Staten en Canada was weer open. Dus daar wilden we toch echt naartoe. Ja. Dus het plan was om daar in juni nog naar een bruiloft van vrienden naartoe te gaan. Maar goed, we moesten wel het een en ander nog regelen, namelijk het visum. Dat was de grootste kluif. Want ja, de meeste mensen kiezen voor een ESTA, waarmee je 3 maanden in de Verenigde Staten mag zijn. Maar wij wilden eigenlijk langer. En dan vraag je dus een B2-visa aan. Maar dan moet je een hele hoop papierwerk voor invullen, heel veel aantonen. En ook op gesprek bij het consulaat in Amsterdam. En dat gesprek hadden we uiteindelijk in februari. Dus we zijn dus in die periode in Nederland gebleven. Hebben vervolgens nog wat klussen aan de truck gedaan. Nog wat upgrades, onderhoud. Pascal is nog samen met een vriend het onderhoud gaan doen. Zodat hij toch steeds meer en meer de truck leert kennen. En kleine problemen zelf op te kunnen lossen. We hebben dat gesprek gehad. We hebben gelukkig ons visum gekregen. Anders zouden we hier nu niet zitten. En toen zijn we in maart nog 2 maanden naar Frankrijk gegaan. Nou ja, eigenlijk het doel Spanje, maar daar was het veel te slecht weer. Dus we zijn in Frankrijk gebleven. En uiteindelijk zijn we toen eind april weer in Nederland aangekomen. Ik ben nog een week met mijn broertje en zusje naar Jordanië geweest. En we hebben toen in mei en juni nog veel vrienden opgezocht. En zoveel mogelijk tijd met familie doorgebracht. Half juni is ons huis op wielen op de boot gezet. Onderweg naar Canada. Waar wij dus het einde van juni dan naartoe zijn gevlogen. En we dus weer thuis waren in ons eigen huis. Maar dan in een ander continent. Dat was best gek eigenlijk. En nu 3/4 jaar later zitten we dus nog steeds in de Verenigde Staten. Kijk, er komt er eentje kijken. Kom je even mee voor de camera? Ja? 3/4 jaar later zijn we nog steeds ontzettend blij met onze keuze om te blijven reizen. Het voelt ontzettend goed om deze hectische tropenjaren zo rustig eigenlijk te beleven zonder de hectiek. En zo intens samen te zijn. Wat ook zo zijn nadelen heeft hoor. Zeker. Maar het is gewoon heel bijzonder. Heel bijzonder en fijn. Over een jaar of 15 dan willen ze waarschijnlijk helemaal niet meer zoveel met ons samen te zijn. Maar dit nu samen doen is gewoon ontzettend fijn. Ja. En ik geloof dat dit wel ons verhaal was. En binnenkort zullen we nog meer delen over onze dagelijkse dingen. Hoe ziet een dag er nou uit? Hoe doen we praktische dingen? En mochten er specifieke dingen zijn hierover of daar dus over, stel ze onderin en we zullen ze met heel veel plezier beantwoorden. Ja. Dus tot de volgende video. Ja, en leuk dat je keek. Tot ziens. Doe ik even zwaaien. Nee.